Mensen denken allemaal dat gedetineerden in een oranje overal of in een streepjespak lopen. Niets is minder waar. In feite lopen gedetineerden gewoon in hun burgerkleding. Dat in tegenstelling tot andere landen. Hè. Bijvoorbeeld in België tot voor kort liep men nog in gevangeniskleding. Maar ook zij zijn overgegaan op gewoon de burgerkleding. Liggen met t-shirts, heb ik zelf aan, truien, boksen, mintruien, onderboksen, zakken, handdoek. Dat was het zo'n beetje. Zijn die regels aan verbonden? Hoeveel je hier in je kledingkast Ja, moet we hebben? mogen ongeveer een 10 onderboksen, 10 paar zakken, even kijken, 10 paar, of 4 paar boksen en 4 paar truien. En t-shirts maken we er 12. Gedetineerden die helemaal niets hebben, en daar hebben we er nog wel eens wat van, die kunnen dan om de eerste weken door te komen, kunnen ze bij ons kleding uitzoeken wat er voorhanden is. En dan kunnen ze toch in de eerste levensbehoeften voorzien. Is de PI daar blij mee? Blij mee, want als mensen hier geen kleding hebben, is het toch wel eigenlijk wel mensonterend als mensen 3,5 weken in hetzelfde vuile broek en t-shirt moeten lopen. Gedetineerden mogen geen kleding aan hebben die lijkt op wat bijvoorbeeld bewaarders aan hebben, maar ook niet van bedrijven. Want je kunt je voorstellen dat we hier heel veel bouwbedrijven en dergelijke, of onderhoudsbedrijven aan het werk hebben. En we willen wel weten wat de monteur is en wat de gedetineerd is. En als je bezoek krijgt of na bezoek gaat, dof je dan een beetje op? Dat je denkt van... Ja, dan pimpels op, ja, doen we het cheren en doen we het circus is goed. En dan als de vrouw komt, maar dan ging je komen, dan moest er een beetje netjes opstaan. Ja. Dat vind je belangrijk? Dat vinden we wel belangrijk, ja. Ze zijn al opgesloten, de gedetineerden. En om nog enige eigenwaarde te hebben, vinden we het belangrijk dat we ze humaan behandelen. En daar hoort hun eigen kleding bij.